Dames en heren, een applaus voor 103 decibel. En wanneer de klok op 12 staat en de jury u een handje geeft, dan mogen wij beginnen. De blauwe vingers. Een blauw handje. Een blauw handje. Een lam handje. Ja. Hebben jullie nog supporters meegenomen? Dan moeten jullie hier ervan komen, niet daar blijven staan. Wat is dat nou voor gelul? Kom op. Jullie moeten daar een kantoorraam in zetten. Een kanto. Hallo. Ik spreek even met jullie. Kantoorraam. Kun je zo openzetten, net zoals als daar die mensen op het balkon die er niet zitten. Hou er dan een gat in, gooi er dan een bak uit erin. Godverdinge man, inventief zijn. Ja, mooi stuk. Ja. We wachten even op de jury. Hoe vinden jullie zo? Het is de eerste keer hè, dat jullie hier zijn. Tweede keer. Waar was ik toen? Twee jaar zaten jullie in de leunklasse. Wedstrijdklasse. En wat was jullie in plaats? De 11e is een mooi getal. 11e van de 11e. Carnaval. Ruiken jullie dat ook? Hey! En dan kunnen we jullie tenminste horen. Jullie commentaar. Kan dat raam niet verder open? Dan kun je eruit springen. Dan kun je hier tussen gaan staan. Het is veel gezelliger als zo elite kakker daarover voor het raampje te gaan zitten. Dames en heren, de klok gaat nu op 12. We tikken af onder toezicht oog van de beste trombonist van Nederland, Vincent. Gaan we luisteren. 103 decibel.
zeg. Jullie hebben nog tijd over, jongens. Het is goed. Dames en heren, geef ze een applaus. 103 decibel uit Zwolle. Zwolle, niet Zwolle bij Grollen, maar Zwolle bij Zwolle. Ja, dat geeft mij nog even tijd om een beetje rust in te bouwen. Aju.